Voilà. L'autre jour, dans le métro, un homme me collait de très près. Il n'y avait aucune justification à cela puisque la rame était vide, mais il s'obstinait à rechercher mon contact. Dus onlangs was in de metro toen dat er eigenlijk een gast heel dicht bij haar kwam zitten. Daar was eigenlijk geen reden voor omdat eigenlijk de ganse metro leeg was, maar dat was toch het resultaat. Dat was duidelijk dat hij contact zocht. Je n'ai pas regardé, j'ai juste tenté de l'éviter et j'ai rougi. Je ne l'ai pas repoussé, je ne l'ai pas insulté, je n'ai rien dit. Dus ze heeft eigenlijk niet gereageerd daarop, ze heeft ook niks er tegen gezegd. Ze is een beetje rood geworden, maar ze heeft vooral geen contact gezocht. Ça arrive à pas mal de filles que je connais, sans aller toujours jusqu'au viol. On est toutes victimes au quotidien de tout petits harcèlements, petits attouchements, que ce soit la main au cul dans le métro, le salope qu'on crie dans la rue, ou les t'es bonne, je te kiffe qu'on a tous les jours quand on marche en rentrant chez soi. En het is natuurlijk iets dat niet enkel zij overkomt. Ik denk dat er heel wat vrouwen zijn die in zo'n situatie zitten, die dat dan meemaken. Dat moet natuurlijk niet altijd tot met verkrachting gaan, maar vaak eigenlijk ja, toch wel mensen die mannen die lastig doen, die dat slet roepen en dat soort zaken die eigenlijk lastig vallen als ze s'avonds uitgaan. Souvent on réagit pas, officiellement c'est parce qu'on ne cherche pas les embrouilles, on a peur d'être agressé physiquement si on fait quelque chose. Moi je pense parfois c'est parce qu'on a honte. Vaak wordt daar ook niet op gereageerd door die vrouwen dat meemaken. Er wordt vaak gezegd dat dat is om eigenlijk de situatie niet te laten escaleren, om niet tot agressie aan te zetten. Maar soms is het ook omwille van het feit dat men zich soms een beetje spijt. En même temps, quand on se fait agresser, on n'a pas tellement honte, mais on se fait agresser. Je t'explique, je continue. Comme si c'était de notre faute, comme si on envoyait des signaux invisibles qui permettent aux mecs de nous traiter en objet. Et puis on a la vague idée que c'est normal, que c'est le risque qu'on prend si on sort dans la rue habillé de manière sexy. En het is eigenlijk alsof dat er, als je op een of andere manier zou kleden, dat je daarop eigenlijk bijna een soort van onzichtbare signalen zou uitschijnen om eigenlijk lastiggevallen worden of geagresseerd te worden op het moment dat men uitgaat. Et c'est pour cela qu'aujourd'hui je marchais, parce que j'aimerais bien qu'on enlève toutes ces idées reçues et qu'on éduque tout le monde pour que chaque agression sexiste soit vue comme elle est, c'est-à-dire un scandale. En dat is ook de reden waarom dat zij vandaag heeft deelgenomen aan deze mars, om aan te geven dat dat soort gedrag dat niet aanvaardbaar is en dat eigenlijk elke agressie dat onaanvaardbaar is. Et j'aimerais qu'on encourage les filles à se défendre face à un type qui les agresse. Et j'aimerais qu'on leur dise qu'elles n'y sont pour rien, que le coupable c'est toujours celui qui agresse et jamais la victime. En het is heel belangrijk ook dat iedereen onmiddellijk de reactie heeft dat als er zoiets gebeurt, als er een meisje wordt lastiggevallen, dat ook andere mensen daarin tussenkomen. Want het is altijd degene die lastig valt die dat de schuldige is en niet het meisje die dat het slachtoffer is. J'en ai marre d'avoir peur en rentrant chez moi le soir en mini-jupe. Et j'en ai marre d'éviter le regard des mecs dans la rue par peur que ce soit pris comme une invitation. Ze wil geen schrik meer hebben als ze in minirok over de straat loopt en ook niet meer schrik hebben om eigenlijk iemand aan te kijken als ze op die manier gekleed is, omdat het dan misschien zou kunnen gezien worden als een uitnodiging. Voilà, je voulais dire que je suis pas un objet, je suis un être humain, je dispose de mon corps comme j'entends et si j'ai envie de m'habiller sexy, je le fais. Et s'il y a encore des gens qui pour ça m'appellent salope, et ben tant pis, je serai une salope avec grande fierté de l'être. En dus hij heeft eigenlijk het recht op om zich te kleden zoals ze wilt. En als er dan toch nog mensen zijn die haar een slet noemen, dan